Maar ja, het is weer gezellig druk in de bar geworden. Altijd, hè. Waarom een paar dames naar binnen gehaald. Altijd leuk, hè. Dat is sowieso altijd gezellig. En we gewoon die eens even zichzelf laten voorstellen aan de luisteraars. Laten we dan beginnen. Mevrouw, wie zit hier? Ik ben Monique Hollanders. Ik werk bij Radar bij de afdeling Club en Buurthuiswerk. En ik coördineer de vrije tijdsbesteding voor mensen met een verstandelijke beperking. Kijk eens aan, wij even in het midden zitten. Monique, ik werk zelf bij Radar en ik woon ook bij Radar. En ik vind dat fijn met gewone lui gaan sporten en gewoon sowieso ook zwemmen. Chic. En de derde dame? Ik ben Britt Bekkers van Maastricht Sport en ik ben combinatiefunctionaris sport en bewegen. Wat een geweldige titels allemaal. Ja, chic, hè. Ja. Maar ja, voor wat hebben die dames nu samen aan de bar gebracht? Nou, hoe is dat bij ons? Hoe is dat? Laten we eerst Monique even vragen van, wat is Radar, juist voor de lui die wat dat niet weten? Radar die ondersteunen kinderen en volwassenen met een verstandelijke beperking in de regio Zuid-Limburg. Kijk eens aan. En Britt, Maastricht Sport, wat doen die? Nou, Maastricht Sport die is verantwoordelijk voor alle velden en alle sportaccommodaties in heel Maastricht. En ik zit zelf bij de afdeling bewegingsstimulering en wij zijn verantwoordelijk voor het hele sportgebeuren in heel Maastricht. En wij willen dat alle Maastrichtenaren gaan bewegen eigenlijk. En daar valt de puzzel in inderdaad. Ja. Voor wat jij samen aan de bar zit. Van wie is het trouwens uitgekomen? Van Radar of van Maastricht Sport, de samenwerking? De vraag is bij Oost terechtgekomen omdat heel veel cliënten die bij ons in zorg zien ook graag willen sporten. Ze deden dat altijd onder dagbestedingstijd, dus onder hun werktijd. Dat gaat veranderen en daardoor is die vraag bij ons terechtgekomen. En we hadden gezegd van ja, we kunnen het maar organiseren, maar dan moest natuurlijk gebruik van maken van de expertise die andere lui in de moest hebben. En zo zien we dus bij Maastricht Sport terechtgekomen. Ja, dus de vraag is echt hoe dit veld gekomen zeg maar. Ja. Het is niet wat je zelf achter de tekentafel bedacht, maar echt gewoon een concrete vraag. Ze willen heel graag gaan sporten en ook blijven sporten. En wat verder aan toe hebben gevoegd is dat we het gewoon heel belangrijk vinden dat lui mee in de samenleving omgaan met sporten en ook leven dus. Dus ook veel sporten. Zoals die niet dat ook doen. Ja. Nou, even correctie. Ja, sport niet, hoor. Nee, maar ik ben hem niet sportief. Ja, dat is juist. Ik heb vanmiddag de hele middag naar de Vuelta gelopen. Hij is sportief. Ja. En ja, jij bent dan de expert, zeg maar. Hoe heb je Radar inderdaad kunnen helpen om te voldoen aan die vraag die er concreet kwam vanuit het veld? Nou, om te beginnen zijn Monique en ik samen gaan zitten en hebben we overlegd hoe we een bepaalde 3-trap in elkaar kunnen zetten. Uiteindelijk hebben we ervoor gekozen om een sportdag te organiseren voor alle cliënten, om hun te laten ervaren hoe leuk sporten kan zijn. Dan beginnen we morgen met de eerste instuif. En dus 1 keer per maand op dinsdagavond bieden wij een soort platform aan, ook voor verenigingen, om zichzelf leuk te kunnen presenteren op het gebied van sporten. Dus die bieden dan een leuke avond aan. En we hebben een heel programma gecreëerd met allemaal verschillende cursussen. En op dat gebied hebben we natuurlijk mijn netwerk kunnen gebruiken, wat ik al had met andere projecten en dergelijke. Dus we hebben sportorganisaties benaderd die dan zo vrij waren om een uur beschikbaar te stellen, een lesgever beschikbaar te stellen. En dan kunnen dus cliënten 6 weken lang kennis maken met een bepaalde sport. En dan op een locatie, dus bij een zwembad, bij de commerciële sportaanbieder. Dus dat ze ook zelf er naartoe moeten gaan en zelf ook leren hoe het werkt binnen een wat minder vertrouwde omgeving. Dat is dus wat wij willen benadrukken. Dat onze cliënten ook gaan fitnessen in een fitnesscentrum om de hoek, gaan dansen, zumba dansen in de dansschool en gaan zwemmen, aquajoggen in dit geval, in het Scheuselbad. Oké. Nou, ik krijg je nu al benieuwd van al die sporten. Ja. Zullen we om dat te luisteren? Ja, zullen we ons even een sportplaat brengen? Ja, zullen we dat eens doen? Ja, doe maar. Oh, daar ben ik ook. Dat wordt trouwens niet kapot te krijgen. Nee, inderdaad. En die gaan naar de sportzaal. Ja. Dus dat past wel. Maar nu gewoon van Monique eens vragen. Wat dat zie je tijd van het sport? Zwemmen? Aquajoggen. Oh, dat liep me ook wel lekker, hè? Ja. En een zwembad best al geweest in een zwembad? Nee, nog niet. Nee. Want u is van allerlei verhalen erover, dus ze zal wel benieuwd zien wie het daar is, hè? Ja. Of lekker bij aan water is of niet. Koud, hè? Koud, ja? Koud? Ja. Ik was een van die lui die gevraagd heeft van, die gaat met muziek en die bewegen ook geren. En die ligt hier in het water, dus dan kun je goed op aquajoggen. Ja. We hebben het trouwens omgedoopt
naar zwemplezier. Zwemplezier. Ja. Kijk eens aan. Ja. Hey Monique, dan moest ze zeggen dat ze onze radiozender erop zet. Ja, dan moest ze om de 3 minuten even stoppen, want dan wou wel weer gaat. En dan kunnen we een plaat. Ik heb... Ja, dat is toch leuk? Ja, dit moet Het je is door niet op idee. maandagochtend. Nee. Het zwemmen gaat op vrijdag gebeuren. Ja. Oh nee, ja, dat gaat anders erop. Die Aha. mooie op de veld, dat gaat niet meer. Nee, dat is niet zo. Hè. Nee. Nee, maar dan vind je dat wel leuk om te gaan doen? Dat is toch echt het verheugen van Winnie kind aan de gang? Ja. Ja? En voor hebben die ook gevraagd, voor hebben dat via de andere Monique, want het is heel ingewikkeld, voor hebben allemaal Monique zijn. Ja. Behalve Brit aan. Ja, die Monique. Ze zegt allemaal Monique behalve Brit. Ja, dat is... Dat is toch hartstikke duidelijk. We hebben gevraagd wat zich hier van de muziekluisters. De Beppie. En naar Beppie hebben we ja. Heb ze Beppie ook toevallig zien optreden? Hey of daar? Op het proevenement of ergens anders? Dat is lang geleden. Die is lang geleden. Ja. Ja. Maar vindt ze het wel leuk om Beppie op de radio te huren? Ja. Zullen we dan speciaal voor die in plaats van Beppie draaien? Ja. Dat is leuk. Zullen we dat maar doen? Ja. Terwijl Beppie, en gelukkig is Beppie niet zo goed, hè? Want hij in de studio kent ze een kop lelijks doen, hè? Ja, hij En aan die bar. de koffiemaat. We hebben een koffiemaand tegenwoordig. Ja, dat is nou ja. Maar een vacature sinds vorige week. Ja, Rammel er maar naar bed. Of eerst neus rammel met met die kommen. baats en dan heb ze rammel met die lepeltjes. Ja, maar dat was Beppie speciaal voor Monique. ja. Ja. Wordt ze een tune plaat? Ja. Goed zo. Voor wie is dit initiatief nou precies? Is dat alleen voor Radar of kunnen andere mensen zich daar ook voor inschrijven? In principe is het voor iedereen, voor mensen met een beperking. Voor alle mensen met een verstandelijke beperking of eventueel een lichamelijke beperking, die kunnen zich allemaal hiervoor opgeven. En ja, het is natuurlijk crisis. Hebben jullie het een beetje betaalbaar kunnen houden voor die cliënten? Ja, absoluut. De commerciële sportaanbieders hebben toch geprobeerd een zo laag mogelijk bedrag te vragen daarvoor. Dus zodoende hebben wij een redelijke prijs kunnen maken voor de cursussen, denk ik toch Ja, zo. ja, ik denk het wel. Ja. Ja, Monique. Oh, ja, sorry. Nee, zeker wel. Ja, ik wil zeggen, zien al veel lui die inderdaad al gereageerd hebben. Want het is al een keer op televisie geweest, hè, ja. een aantal weken geleden. De sportinstuiven die starten morgen voor wat plek voor 24 man. Hè. En daar hebben zich 20 man voor aangemeld. Dus daar kunnen nog lui bij. Maar we zijn ook al tevreden met die 20 lui die zich nu hebben aangemeld. Allemaal wat was nou vanavond? Ja, wie weet, dat zal ik zien. En de beukjes met hoe die cursussen in staan, die zijn bijna klaar. En dan worden die verspreid, gewoon voor dus een PR-actie starten. En dan kunnen lui zich ook gewoon inschrijven. En voor iedere cursus, voor de meeste cursussen is er plek zijn voor 10 man. En dus het sport en de sportshow, maar voor het waterplezier, hè, het aquajoggen, ja, dat kunnen we met 24 man doen. Dat is gewoon, Ja, ja. ja. Nou, en heb je in ieder geval al. Ja, Ja, want Monique wil geen met de aquajoggen. kant maken, hè, met de Goed zo. boekjes. Die gaat veel Het opspringen. is goed de badpak. Hè? Ja. Nu liever Maastricht Sport de sport. Wat liever het Radar. Nou, Radar zal zorgen dat er voldoende vrijwilligers aanwezig zijn die de cliënten die er gebruik van gaan maken, ja, toch kunnen ondersteunen. Ja, ja, want dat is wel belangrijk. Ja. En dat zien dus verder heel veel ervaren vrijwilligers die eigenlijk, wie ze mij hebben laten weten, allemaal al in de startblok staan om met dit nieuw project met dus te kunnen starten. Ja, ja, want je dat niet alleen, hè. Je hebt hulp van een heleboel lui die dat opnieuw doen. De ganse Die het willen afdeling ondersteunen. draait op vrijwilligers, ja. En zo kunnen vrijwilligers daarvoor. Daar zijn altijd lui welkom, dus zeker. Dus lui, als je nu denkt van, ik wil hier gaan doen van die lui van Radar. Ik wil hier met die lui gaan sporten, begeleiden. Ja. Dan kunnen ze dich mailen of... Kunnen ze me altijd mailen en maken een afspraak met hen en we kunnen kijken wat we voor elkaar kunnen betekenen. Ja, kijk eens aan. Dat is toch hartstikke leuk. Want we hebben meer sportactiviteit. Hè. Sportactiviteit is nu toegevoegd aan het aanbod wat we hadden. Want we hadden dus ook clubactiviteiten, we hebben feestjes in de hemel en dagtochten. Hè. Dus we hebben meer in het activiteitenaanbod zitten. Ja, als nu lui zijn die denken van, goh, dat klinkt allemaal chic, maar het gaat me allemaal te gauw. Het wordt natuurlijk wel zaterdag nog een keer uitgeschikt, maar kunnen ze dat ook nog eens teruglezen op een website bijvoorbeeld? Ja, ze kunnen kijken op de website van Radar. Dat is www.radar.org. Dus niet .nl,
Die zou het er wel eens verkeerd gezegd hebben. Ja, we hebben ons vergist een kus op het site van een of ander tv-programma geloof ik. Dus, Oh, mensen klachten, dan kun je die wel achterlaten dan. Ja. ja. Als de hagelslag niet meer lekker was. Of zo. Ja. En ze kunnen contact opnemen met de receptie van Radar en zeggen dat ze dus vrijwilligerswerk willen doen bij sporten of egal wat. En dan worden ze wel met mij doorverbonden. Ja, ja. Maar ook cliënten zeg maar, die meer informatie zouden willen hebben, kunnen via die weg erachter komen. Allemaal via de website kunnen ze zich dat uitzoeken. Ja. Of we zullen in ieder geval bij ons op het Facebook dat ook nog allemaal delen, die informatie, dat de lui Veel hebben ook een gemeentelijk het kunnen Facebookpagina van Oké, Club en zo. Biotiswerk, dus daar kunnen we ook op te staan. En op de website Maastricht van voor- maastrichtsport.nl komt het ook allemaal te staan. Nou, geweldig. Dus dan zijn er nog meer wegen die naar En we voren zullen het filmpje nog eens delen, hè, wat we Kennen van recentelijk hebben gemaakt. Ja, Oh ja. nou, Toen het zo goed weer was. Hè. het ligt niet aan de PR, hè, dus Nee. Nee, dat doen we ons best allemaal voor. Hè. volgens mij was het tijd voor weer een sportplaats, niet? Ja, En ja, we kunnen we daar beter bij betrekken en zo zijn eigen personal trainer. PT, hè. Die waren juist nog gaan loeren op het evenement, af en toe gaat te doen. Maar niks, hè. Maar niks meer. Ik heb hem wel gezien, het weekend toch? Ik heb hem ook zien rondlopen, maar heel zich een beetje afzijdig. Hij was Ja. het verlegen, vond ik. Ja. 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 Dan wordt me als juist gezegd, die plaat 100 keer draaien helpt niet. Je moet ook exporten. Ja, ja. Ik denk dat het werkt niet, maar gewoon bijna gaan reclameren bij Miserati. Maar Ja. dan toch het verkeerd blijkbaar. Ja. Maar even terug naar de dames. Maastricht Sport, jullie doen dat niet alleen voor Radar, maar eigenlijk voor iedereen in Maastricht natuurlijk. Hè? Ja, klopt. We hebben een heel sportaanbod, waarvan een heel groot gedeelte gratis is. Voor jong en oud. We hebben eigenlijk vanaf 3 jaar kun je bij onze activiteiten aansluiten. Plus we hebben eigenlijk alle doelgroepen hebben we een leuk aanbod. Maar we verzorgen ook bepaalde clinics en cursussen en losse activiteiten voor jong en oud. Oké. Ja, en die was nog een keer de missie zeg maar, van het doel voor wat je die samenwerking zit aangegaan. Was je nog een keer duidelijk uitspreken. En dat we het gewoon heel erg belangrijk vinden dat onze cliënten kunnen blijven sporten. En dat ze dat samen met anderen leuk kunnen gaan doen, midden in de samenleving. Dat is het doel wat wij met willen bereiken. Nou kijk, dat moet volgens mij lukken met die samenwerking. Ja, ik hoop Dat het. denk ik Ja, ook. de aanzet is goed. Hè? Ja, maar ik vond het leuk om een keer te gast te zien bij de radio. Ja, leuk. Misschien moest Steve Edwin en iemand met bedanken dat we hem mochten zien. Ja, bedankt hè. Ja, ze bleef keren gedaan. Ja, en jammer genoeg is vanuit de klokloeren is Ja. de tijd van de uitzending alweer voorbij. Just wie het evenement, ik heb ook een einde aan deze goed Dan samen. Ja, oké, dat is toch jammer. hè. carnaval zit voor de deur. Zit bekend wel, ja. Monique is ook helemaal blij. Ja. Dus even aftellen, dan is het de 11e van de 11e en dan Ja. gaat het in een ziel gauw. Ja, dat Ja, een paar keersplaten ertussendoor en dan is Ah, het... ja. Ja. Nee, maar de 2 uurtjes zitten we erop. Je kent het ganse riedeltje. Je kunt dus terugluisteren op onze podcast. Zaterdagmorgen tussen 10 en 12 in de herhaling. Of anders goed in de ganse veerse volgende week maandag. Ja, dat denk ik toch, hè, gezellig. Dat weet ik wel zeker. Tot volgende week dan. hè. Plezierige week. Hoi.